Het dorpshuis in Raart is de komende dagen iepen voor de inwoners, zodat ze haar verhaal kwijt kennen. Ik is er voor de raders een speciaal telefoonnummer iepenen door de gemeente. Just jong wie er een bijeenkomst in het dorpshuis. In de nacht van Oudenij rekken zontje mensen verwonnen bij een slim ongeluk. Een van de slachtoffers is letter verstoorn. De Voedsel- en Warenautoriteit had een controledien bij de bakker die het waljekoeken leveren om braasband Looft en Heren uit Wuddum. Er zit een bisje zien. Mogelijk hier het mol net goed opslaan west. De inspectie zei dat er geen gevaar west had voor de volkszoens. De Ljouwerte Kronte had op een ei lezers verlen, dat blikken uit de oplagecijfers. Er binnen goed 22.000 betellen abonnementen, een delgong van 100%. Zo'n 1 september verschijnt de LC op tabloidformaat, maar dat had dus nog geen positief effect op de cijfers. Het Fries Dagblad verleert 6% van haar lezers. Arjan Stroetinga is mei oermacht in Tialf de eerste Nederlands kampioen massa startwudden. Maar zijn zo'n man sterke BAM Unive ploeg waart de Waskemadder in een rap tempo naar de finale bracht. Gary Hekman waart tweede, Johan Knol tredde. Joen en vannacht bewolkt waar en zo'n 8 graden. Kans op wat rein. Morgen op een ei een bewolkte dag, de wind is vrij krachtig. Het kan 11 graden worden.